mensen die hier op het moment de parkeerkeuring hebben geholpen. Dat mag denk ik. Mijn indruk is denk ik zeer positief wat deze dag betreft. Dan even met name in de kampioenskeuringen zien, die heb ik dan volledig gedaan. En dan kan deze 65ste Fokdag terugzien op een geweldig niveau wat kwaliteit betreft. Elke kampioenskeuring was eigenlijk een, op zijn Fries gezegd, een bopperslag. Qua houding, qua beweging en ik denk dat het ongekend goede kwaliteit was. Wat dat betreft denk ik dat ze trots kunnen zijn op deze dag. En dan de winnaar? Ja, de winnaar. Sietske uit de Grachten geloof ik is de naam van haar. De andere is dochter. Ja, het is een geweldige merrie. Merrie met heel veel beweging. Met name ook een hele mooie bovenlijn erin. Heel veel rasuitdrukking. Prachtig mooi in het front. En een heel mooi gebruik van het voorbeen en ook het achterbeen. Dus wat dat betreft was ze eigenlijk niet te kloppen. Nummer 2 was ook een geweldige merrie, maar heel veel jeugdigheid nog. Misschien een klein beetje te jeugdig nog, werd ook een beetje moe. Maar een merrie die we in de toekomst nog heel veel van zullen horen. Maar gewoon vandaag net even minder in standvastigheid was dan de kampioen Sietske uit de Grachten. Dus ik denk dat het een geweldige kampioen is en een geweldige reservekampioen.